Volgende week zondag, op 11 oktober, wordt Pater Damiaan in Rome heilig verklaard. En op sommige plaatsen wordt daar naar dat evenement meer toegeleefd dan elders. Dat is onder meer het geval in het Damiaan Instituut in Aarschot. De hele school ging vandaag met de fiets op bedevaart naar Leuven, waar Damiaan begraven ligt. Verslag van Greet op de Beek. Het Damiaan Instituut telt af naar de heiligverklaring. Vandaag, 10 dagen eerder, fietsen alle 1200 leerlingen van Aarschot naar Leuven. Hun school bestaat sinds 1890, 1 jaar na de dood van Damiaan. Wat doet je daar precies rond? Ik weet niet of we meer doen dan andere mensen, maar de Damiaan hangt toch... Hij dwaalt in onze school toch door de gangen, dat kan ik toch wel zeggen, ja. En binnenkort wordt hij heilig verklaard? Ja. Geoefende mens natuurlijk. De leerlingen rijden herkenbaar aan het t-shirt van Damiaan op weg van Aarschot via Rotselaar en Wijgmaal langs de vaart Leuven binnen. In de abdij van de Keizersberg wordt halt gehouden voor de picknick. De leerlingen weten wel waarom Damiaan wordt heilig verklaard. Hij is op redelijke jonge leeftijd naar Molokai gegaan, Honolulu. Daar heeft hij mensen met lepra geholpen. Hij heeft daar huizen voor gebouwd. Als de mensen sterfden, heeft hij daar doodskisten voor gemaakt. Kan je dat voorstellen dat jij zo naar arme mensen gaat die ziek zijn? Nee, ik zal dat niet doen. Dit is wat men noemt het voetwortelbeentje van Pater Damiaan. Dat zit zojuist achter de grote teen, midden onder de voet. Tijdens het hoogtepunt van de bedevaart op het Damiaanplein in Leuven worden 2 relieken, ook nog een haarlok van Damiaan, in de schrijnen geplaatst die zijn gemaakt door de afdeling houtbewerking van de school. De schrijnen gaan volgende week mee naar de paus in Rome.